Ik doe de groeten aan mijn opa en mijn neef en mijn tante en oom. Ik ben Nick en ik doe de groeten aan mijn hele klas. Ik doe de groeten aan mijn oma die daar staat. Mijn vader en moeder. Hoi, ik ben Lisa en ik kom uit Deventer en ik wil de groeten doen aan mijn ouders en aan mijn klas. Ik ben Daan en ik doe de groeten aan mijn allerliefste moeder. Mijn tante, mijn andere oma, mijn andere opa. Ik ben Sophie. Ik doe de groeten aan mijn oma. En de rest van mijn familie. En dat was het. Papa, maar hij gaat altijd naar het eten. Gaat hij naar Ik ben Judith en ik doe de groeten aan mijn opa. Hallo, ik ben René en ik doe de groeten aan de hele klas en aan mijn vader en moeder en aan mijn opa. Ik ben Leon en ik wil de groeten doen aan mijn opa. Ik doe de groeten aan mijn allerliefste mama.